Dennis van Ooyen, aanvoerder van Groene Ster 4, is uitgeroepen tot Prins Dennis I bij CV de Bocage. Hier in het Corneliushuis in Heerlen wordt receptie gehouden van de nieuwe prins. Nou, het proces begon eigenlijk al heel vroeg. In september 2021 werd mij de vraag gesteld. Het diepste geheim natuurlijk. Toen werd ik meegelokt naar een appartement van een van de raadsleden. En toen ik daar binnenkwam zaten ze stiekem om mijn tafel heen. En daar werd mij toen de grote vraag gesteld. Je hebt dan binnen 24 uur om een antwoord te geven. En toen is het balletje eigenlijk gerold. Toen heb ik meteen ja gezegd. En toen, ja goed, de voorbereidingen begonnen natuurlijk. We zijn daar lang mee bezig geweest. En toen kwam in december ongeveer het bericht dat het niet doorging allemaal. Ja, een flinke domper natuurlijk. Maar dat betekende wel dat de plannen vooruitgeschoven werden een jaar. Dus ja, normaal moet een prins 2-3 maanden de mond houden. En dan mag het grote geheim eruit. Ja, bij mij is dat bijna al 1,5 jaar geweest. Dus ik ben blij dat het hoge woord eigenlijk eruit is. En dat ik hier mag staan als prins van de Bocage. We hebben natuurlijk in de voetbalclub oud-prinsen. Eigenlijk door alle senioren-elftallen zitten. En we hebben ook een paar prinsenkandidaten bij ons in het voetbalteam. We zijn afgelopen jaar ook kampioen geworden met het team in de kelderklasse. En we hebben zoals ik zei, een paar prinsenkandidaten erin zitten. Maar ja, het is wel chic om ook hun achter me te hebben staan dit seizoen. En we gaan er samen een mooi feest van maken. Carnaval is eigenlijk vanaf zover ik me kan herinneren zit dat in de familie. Mijn vader schrijft natuurlijk al een aantal jaren Hitcher Slagers voor het leedjesconcours op Heerlen. Heeft het zelf ook al een keer gewonnen. Mijn moeder heeft het ook al een keer gewonnen. Ja, zo kan ik nog goed door. Maar mijn opa zat altijd als eindganger in de optocht van Heerlen. En ja, daarom is het des te mooier dat ik nu dit mooie pak mag dragen en dit jaar voorop mag gaan in de carnaval. Maar zelf kijk ik ook bijzonder uit bijvoorbeeld naar de Hitcheravond. Dit is een avond die in het verleden heel populair was hier op Groet-Genij. Ik zelf in het vroegere jaar ook al een paar keer heb meegemaakt. Toen helaas een periode is verdwenen en nu sinds dit jaar weer terug staat op het programma. En dat is voor mij persoonlijk ook wel een hele mooie avond lijkt mij. Ik kijk ook heel erg uit om naar de scholen te gaan op de carnavalsvrijdag. We gaan hier naar basisschool De Ganzerik en basisschool Mijnspoor. Ja goed, dat zijn allemaal fantastische evenementen en daar kijk ik eigenlijk al 1,5 jaar zo wat naar uit.